Gistermiddag vond de fotosessie van de eerste selectie plaats op het hoofdveld van Papendal. De spelers gingen één voor één op de foto en er werd een elftal foto gemaakt. Natuurlijk ging ook de assistenttrainer Henry Kruusen op de foto. Na ruim 10 jaar assistenttrainer te zijn geweest van Heracles en zelfs even interim hoofdtrainer, maakte hij deze zomer met Peter Bos de overstap naar Vitesse. En poseren in de kleuren van de Arnhemmers is mooi, maar natuurlijk ook even wennen. Anders, dat kan je wel zeggen. Maar ik moet wel zeggen dat ik op dit moment niet anders kan zeggen dan dat ik het enorm naar mijn zin heb. Waarom ben jij samen met Peter deze uitdaging aangegaan? Nou, bij mij leeft natuurlijk al langer dat ik graag iets hogerop wil. Ik heb ambities. En Vitesse is natuurlijk een club die naar de top kijkt. En die ook Europees ambities heeft en op dit moment ook Europees speelt. En dat waren voor mij met name de grote redenen om de stap met Peter samen te maken. Kruse gaf al eerder aan dat hij het naar zijn zin heeft in Arnhem. Hij is erg onder de indruk van de werkomstandigheden. Het nieuwe complex op Papendal is gemaakt voor werken in de top. Nou ja, op het moment dat je hier binnenkomt, dan zeg ik al, het complex op zich al. En je komt dan zo'n accommodatie in de velden. Dan denk ik dat je niet meer kan zeggen dan dat je in een wereldje terechtkomt waar je niet verwacht had dat het er zo uit zou zien. Dus ik vind het overweldigend wat ik hier zie. De manier van werken wat je hier kunt doen, dat is gewoon allemaal top. Dus wat dat aan gaat, ben ik gewoon zeer, zeer tevreden. Peter Bos is blij met Kruusen als assistent. Dat gaf hij bij zijn presentatie al aan. Nou goed, ik werk al heel lang met Henry samen. Eerst is hij nog mijn speler geweest bij AGOVV, 2 jaar lang. Daarna hebben we samen gewerkt in mijn eerste periode bij Heracles, ook in mijn tweede periode. En het was voor mij wel een absolute voorwaarde om Henry mee te kunnen nemen, omdat hij mij aanvult. Nou ja, ik denk dat ik met name een trainer ben die met name in de groep staat. Dus ik zoek met name de contact met de spelers. Ik wil graag weten wat er leeft in de groep. Als er problemen zijn, als jongens zelf problemen hebben, dat ze die kwijt kunnen bij mij. En dat ik als het ware een verlengstuk voor de jongens ga worden. En jongens moeten dan op een gegeven moment ook dat vertrouwen naar mij toe krijgen. Dat ze weten dat het niet op een manier zoals hun het zeggen tegen mij, maar dat het op een manier gezegd wordt naar een hoofdtrainer, zodat er wel iets meer gedaan wordt. Dat jongens het idee hebben van, ja, er wordt iets meer gedaan zonder dus dat ze die woorden gebruiken die ik dan gebruik. En dan krijg je op een gegeven moment een vertrouwenrelatie. En dat is eigenlijk de bedoeling. En het is aan de hoofdtrainer om daar iets mee te doen. Een andere assistent van Peter Bos is natuurlijk Albert Capellas. De Spanjaard werkt al jaren bij Vitesse. Het is met zijn ervaring bij onder andere Barcelona een uitstekende aanvulling op Kruusen en Bos. Als je een aantal jaren bij Barcelona gewerkt hebt, dan weet je natuurlijk dat zo iemand in de top gewerkt heeft. Die met grote namen gewerkt heeft. Dus dan heb je wel wat. Albert is zelf niet iemand geweest die gevoetbald heeft. Hij heeft wel gevoetbald, maar op een lager niveau. Dus dat is dan weer een klein beetje anders. Maar hij heeft wel met sterren gewerkt. Dus wat dat aangaat, kun je ook van zo iemand enorm veel leren. En het is voor mij gewoon heel belangrijk om goed te luisteren en te kijken naar dingen wat hij dus heeft, wat wij in het verleden niet hadden. En daar proberen een combinatie van te maken, zodat het voor het team alleen maar beter wordt. En uiteindelijk moet het dan ook een sterker team worden. Zijn voormalige club Heracles heeft natuurlijk een speciale plaats bij Kruusen. De voormalige topvoetballer, die naast Heracles ook onder andere uitkwam voor PSV en het Nederlands elftal, vond het daarom niet makkelijk om afscheid te nemen van de Almeloers. Ik vind het best wel moeilijk om Heracles te verlaten, ja, dat geef ik eerlijk toe. Maar neem niet weg dat mijn ambities toch wel de bovenhand hadden en dat ik daarvoor ook die stap genomen heb. Ja, hoe vond je het dat Heracles zei toen jullie weggingen van de deur staat altijd voor die twee open? Nou ja, ik weet gewoon, ik heb een speciale band met de voorzitter. Dus wat dat dan gaat, denk ik dat ik na een half jaar of na een jaar of na 2 jaar, dat ik altijd, zolang hij nog voorzitter is, dat ik zo mee terug kan komen. Ik bedoel, dat geeft toch een bepaald gevoel voor iemand. Dus dat neemt wel dat ze me dus heel serieus hebben genomen en dat ze me ook waarderen. Dus dat doet me wel heel goed. Ja, 4 augustus is een gekke dag voor je dan. Dat wordt een hele gekke dag voor mij, ja. Dat gelijk dan de eerste competitiewedstrijd nog tegen Heracles moet zijn. Dat is wel apart.